En zo zit ik ineens midden in het centrum van Eindhoven. En hier heeft GroenLinks een soort guerrilla-actie. Blijven fanatiekelingen. Maar dan eigenlijk een hele lieve actie. Want ze gaan overal van die bloementuinen neerzetten om de stad een beetje op te fleuren. Nou ja, bloemen houden van mensen, toch? Inderdaad, daarom zijn we hier ook bezig met een actie. Ja, en wat is het precies voor een actie? Een soort guerrilla-actie? Ja, klopt. Ja, gewoon een spontane actie om midden in de stad tuintjes aan te leggen of leuke bloembakken op te hangen. En waarom dan? Want is dat goed voor het CO2-gehalte of wat? Ligt er nog iets achter of is het puur ter opvrolijking? Nee, het is goed voor de CO2-opvang en voor fijnstof waar we in Eindhoven heel erg veel last van hebben. Ja, en ook dat bloemen mensen vrolijker maken wat gebleken is. Dus daarom is dat heel goed. En die plantjes hebben jullie dan nog bij het tuincentrum gekocht? Of hebben jullie die zelf opgekweekt biologisch en wel? Nee, die hebben we gewoon goedkoop gehaald. Gewoon goedkoop gehaald? Ja. Ambitieus. Sorry, ik heb met mijn handen in de dinges gezeten. Er zijn hier mensen, dat zijn een soort guerrilla's. En die maken een soort tuintjes. Om de mensen vrolijker te maken. Kijk, want ze zijn dus daar bloempotten op het hangen. Oh ja. En daar ook. En dat doen ze gewoon uit eigen beweging, zodat als u hier loopt, dat u wat vrolijker wordt. Nou, heerlijk zeg. Wordt u er vrolijk van? Ja hoor. Ja, ik ben zo van mijn eigen al vrolijk. Trouwens, daar zit ik een beetje in een dip, want mijn beste vriendin is van de week plotseling gestorven. Hè hè. Dat is natuurlijk heel vervelend, hè? Ja. Nou, misschien dat u toch iets wat van troost kan halen. Ik vind het leuk. Ja, toch? Ja. Doen? Ja. Dat is het idee. Oké, wat moet ik doen? We gaan hier zand opgooien. Ja, zand en dan gaan we het plantje inzetten. We creëren gewoon een tuintje. Oké. We creëren hier gewoon een tuin. Ja, oké. Why? Of waarom? Nou, als mensen langskomen, die denken, kom wat leuke bloemetjes hier. Dat wordt voor mensen heel vrolijk van. Maar voor links wil ik gewoon puur dat er ook met deze actie aandacht vragen voor dat er ook functioneel groen in de stad komt om net zoals fijn stof op te vangen en om CO2 op te vangen en zo. Ja. En ja, want dit is overkomen waar uit Amerika eigenlijk het fenomeen, de guerrilla gardeners. Klopt, ja. En hebben jullie dan, is dit de eerste keer dat jullie dat doen? In Eindhoven wel, ja, maar GroenLinks doet dat nu voor het tweede jaar. Iemand van GroenLinks kwam het heel toevallig tegen in Amerika en die dacht, hé, dat is een leuke actie, dat moeten we ook gaan doen. Ja, ze doen het dus dat we nu hier ook zitten. Maar, en laten we het dan hier nu liggen, want het vlakbij straat ons eind, mensen worden er tot nu toe gewoon onrustig van. Ja, straks wordt dat gewoon opgeruimd, maar dat is gewoon niet om toch gewoon even ludieke actie om te laten zien van waar het voor staat hier. Maar voor de tv doen we net alsof het later liggen. Ja. Blijft ja. Volgend jaar komen, gewoon weer kijken hoe het ermee staat. Ja. En er zijn vast wel mensen die het willen bewateren op een of andere manier. Nou ja, wij bewonderen even het werk, de tuin. Dan kun je even gaan kijken naar wat Marco eigenlijk allemaal in zijn mars heeft. En dus wat? Nu in dit vieze water... Ik heb een waterlelie planten. We weten meteen hoe vies het water echt is. Als we morgen dood zijn, dan moeten we echt iets aan het waterkwaliteit gebeuren. Ja. Maar als we een week leven, ja, dan valt het misschien nog wel mee. Ja. Maar dit vind ik dus ook wel weer een goed idee, want dit kan gewoon hier blijven ook. Weghalen. En wat doet het dan voor de luchtkwaliteit? Waterkwaliteit? Dit zuivert of zo? Ja, groen zuivert altijd wel. Dus groen is gewoon goed. Oh, je gaat hem niet zo erin gooien. Je doet hem echt... Nee, je ervoor zorgen dat hij blijft liggen. Nou. Je ziet het. Weer een beetje groen in de stad erbij. Dit was natuurlijk tot zover. Tot volgende keer, zeg ik. Nou, we stappen er even in het water. Ik denk dat we al weg zijn hier. Ah ja. Mooi, lieve.